In Schinveld zijn we bij Facila. Dat is de accommodatie waar de zangvereniging Oranje Schinveld ook repeteert en zijn festiviteiten houdt. Ze bestaan dit jaar 125 jaar en dat was reden voor ons om even naar Schinveld te gaan en eens te kijken wat die mannen hier allemaal bij elkaar zingen. We praten met Mart Schiefelers, dat is de voorzitter van zangvereniging Oranje Schinveld. Of zeggen we prezes, of zeggen we voorzitter, of president? Nee, echt gewoon het woord voorzitter is wel passelijk. Oké. Ben je dat al lang, Mart? Ja, ik ben 10 jaar nu voorzitter binnen de vereniging. Ik ben 43 jaar nu binnen dit koor. Met 18 jaar ben ik gekomen in 1980, dus dat is al een paar jaartjes. Dus ja, een prachtige vereniging en nu 10 jaar voorzitter, ja. Jan, Mart, sorry. Verhand jubileum, 124 jaar zangvereniging Oranje Schinveld. Wie steekt de vereniging erop? Wie gaat het? Met de vereniging gaat het natuurlijk goed. Ik zou liggen wat men gaat anders zegt. Maar de vergrijzing is overal toegeslagen, met zekerheid ook binnen Oranje. Het is gewoon een probleem om de jongere leden erbij te krijgen. En jongere leden in de mannenkoorwereld kalt ze eigenlijk van 50, 55 en ouder. Dat zijn mensen die kunnen dan nog 20, 24 jaar zingen. Vroeger, wie in mijn leeftijd, wie ik met 18 jaar erin kwam, die hebben ze niet meer. Die jeugd krijgt ze niet meer. Jammer genoeg niet. Ja. Ik neem aan dat er wel van alles gebeurt om dat te proberen, maar de grond van misschien staat ik nog even over kallen. Nog even over dat 124 jaar, want wie er is opgericht, toen ze er Oranje genomen vanwege loyaliteit uit het Koningshuis. Speelt dat nog allemaal een rol? Ja, eigenlijk wel. We zijn nog altijd nauw verbonden met het Koningshuis, ook door meerdere aspecten, meerdere gronden. Eigenlijk de hoofdgrond is dat we hier aangesloten zijn en erelid zijn binnen een vereniging. Die vereniging heet de Military and Hospitable Order of Lazarus. En een van deze leden, dat is mevrouw Jeanne Wits, die zal vanaf dit weekend beschermvrouw van onze vereniging worden. Oké. Zeg, en dat viel me op tijdens de repetitie. Volgens mij maken de tenoren de deenzoet in het bestuur. Klopt dat? Ja, eigenlijk wel. Maar er zijn ook een paar leden uit de baritonpartij en uit de baspartij, toch wel. Oké. Hey, heel veel succes met het jubileum en met de volgende 124 jaar. Ja, hartelijk dank dat je hier zit. Fijn. Hans Erkens is de PR-man van Oranje Schinveld. En vervolgens aan Hans, jubileum, wat gaat er al in gebeuren? Nou, dat zal ik u vertellen. We hebben dus 125 jaar bestaan. Er moet het een en ander voor gebeuren. En ook in het vervolg van het interview wat ze net had gehad, de ledenaantallen. Dus we zijn begonnen in eerste instantie met te gaan werven, te kijken of er zangers erbij zouden kunnen krijgen. En dat hebben we ingezet. En we hebben daar een best aantal zangers van nu aan het metzingen. En we hopen natuurlijk dat die op termijn zullen blijven. En dat zijn toch jongelingen? Dat zijn jongelingen van onze eigen leeftijd. Okay. Maar de geest is ook flink op de trom houden het eerste weekend van september om dat jubileum kleur te geven. En door met natuurlijk ook reclame te maken. We zijn al die hele tijd op de trom aan het houden en verzorgen dat er dus genoeg bezetting dadelijk is, gasten zien. En zowel bij het gala-concert als bij de zaterdagavond, bij de feestavond, met de openbare feestavond, hoe we dan de Doris spelen. Dat is een Oberkrainer band uit Slovenië. Okay. En dan is het bal. Hè. En de dag erop, dat begint eigenlijk donderdag van de feestavond en dat is voor de leden. De vrijdag hebben we het gala-concert in de kerk, waar 300-400 man in kunnen. En we hopen ook dat dat gebeurt. We zijn die kaarten doorvoeren aan het verkopen. De zaterdag, dat is een feestavond. Ook voor de omgeving met een vrije toegang. Dat is gratis. En we hopen dat we hier de zaal vol spelen.
Ik zie natuurlijk op de poster natuurlijk ook Martin Hurkes. Hij mag net veel leiden. Zeker, zeker. Dus er zijn nogal wat kopstukken die daar met spelen. Leon Dijkstra, zussen met zijn combo. Martin Hurkes en Veronique Meufels als sopranen. Ja, dat gaat los. Ja. Dat gaat echt. Hey, en het ganse dorp loopt op dan voor het jubileum van u? We hopen dat we hier de hele tent vol bezetten. Want het is in Fasila. Fasila, huisvest, eigenlijk alle muziekverenigingen van Schelvent. Ja, alle muziekverenigingen van Schenveld die zijn hier ondergebracht. En die doen hier repeteren en iedere week oefenen die hier. En als er daar feestelijkheden van zitten, is dat ook altijd hier. Ja. Dus, nou ja, Hans, daar hast nog genoeg te doen. En ik zou zeggen, zet hem op. En de wits, wat de geet niet geet, dan geet ze niet. Verkallen met Jos Arets. En Jos Arets is de voorzitter van de stichting die heet over Fasila. En Fasila dus, de accommodatie, waar alle muziekverenigingen, alle verenigingen, ook toneelverenigingen van Schelvent gehuisvest zijn. Dat klopt wat ik vertel, Jos. Klopt helemaal, uitstekend verwoord. Het is het cultureel centrum, het cultureel hart van Schenveld. Hey, en er zijn nogal wat verenigingen. Hoeveel hast er in totaal? Nou, we hebben er ongeveer 14 gedurende de week die elke avond komen repeteren. En in totaal met carnavalsvereniging, de Hoei, een soort Geedoploot en zo gaat zijn er een kleine 25 die hier gebruik maken van dit gebouw. Oké, want ik zie in de nu deze avond ook nog zelf hingen de tiek. Dat zijn de vuurzitters, hè? Maar deze dat voor z'n allen, hè? Nee, gelukkig doe ik dat niet voor ze allemaal. Toevallig dat de dame die dat altijd deed, die heeft vanavond die heeft vakantie. En ja, god, er moet toch een gek zijn dan de ander weer erachter staat. Ja, nee, natuurlijk. De eigendom stel ik me zo voor de gemeente, dat is dan inmiddels Beekdalen. Nee. En het beheer bij de stichting? Vertel. Nee, het is zo dat dit gebouw is geschonken door de vreugere eigenaar van die brouwerie, de heer Tissen, aan de fanfare. De fanfare en de harmonie in Schenveld die zijn dit jaar weer samengegaan en deze noemt Muziekcollectief 23. En dat is de eigenaar van dit gebouw. En via een stichting huren dat van de muziekcollectief en huisvesten dus alle culturele verenigingen van Schenveld in het Fasila. En dat gaat allemaal in pais en vrede en goede harmonie? Dat gaat geweldig pais en vrede. Dat is geweldige samenwerking ook van de mensen. En we zijn nu wel met de gemeente bezig, want ja, het pand is natuurlijk oud. Dus we zijn serieus aan het kijken, wat moet verdoen? Kennen we het verduurzamen? Kennen we het niet verduurzamen? En de gemeente zit serieus na te denken van ja, de locatie, dus geen parkeergelegenheid, etc. Dus er wordt wel serieus met Beekdalen nu nog gekeken, wat over 5 jaar. Ja, wie meer kernen in zo'n gemeente, wie lastiger dat weet, lijkt me dan. Ja, het voordeel is, Schenveld heeft in principe, ik moet eigenlijk zeggen Schelvent, heeft in principe geen eigen accommodatie van de gemeente. Het is allemaal een eigendom van de privéomstandigheden. En Schelvent is het tweede grootste kerkdorp, dus de gemeente heeft wel serieus gemeend dat er hier echt iets moet gebeuren. Dus met de revitalisering van het dorp waar ze mee bezig zijn, komt er ook een nieuw ontmoetingscentrum. Dat is ons toegezegd. Alleen, ja, dat gaat zo'n plan duurt 4, 5, 6 jaar. Ja, genoeg te doen lijkt me, Jos, en zet hem op, want het is zo belangrijk, hè, die verenigingen alle nee. Ja, en we willen echt ervoor zijn om het voor het dorp en voor de verenigingen mogelijk te maken om hier te kunnen blijven repeteren. En dat is waarvoor we als stichting verstaan. Top, dankjewel. Hij is wereldberoemd geworden door Hollands Got Talent. Maar het is gewoon een jonge Schelvent. En die kunt voort uit zangvereniging Oranje.
Martin Hurkens. En ook gewoon op de proef, hè? Ja, zeker. Als ik even ken op de vrijdag, dan kom ik hem maar even drinken. Even bijkallen wie het is en wie het hier niet eet. Ja, doe je maar. En bij het komend jubileum, had ik ook al op de poster gezien, daar ben je natuurlijk ook publiekstrekker. Ja, goed. Ik mag in ieder geval meedoen. Dat vind ik wel fijn. Ja. Maar voor de rest, ja, alles is ontploft om de begin. En dat is alweer gans het jaar geleden, maar het blijft aanhouden, geloof ik. Hè? Ja, het is al 13 jaar geleden, inderdaad. Corona heeft natuurlijk een stuk rust gebracht en dat is ook niet erg. Maar ja, het gaat wel los. Ik zit nu de komende maand 2 keer in Amsterdam in het Krasnopolski Hotel. Gewoon ik het doen, de beurs van Berlage gewoon ik het doen. Ja, noem maar op. En ik ga aan het eind van het jaar weer naar Taiwan. Dus het gaat weer gewoon door. Geweldig. Wereldster uit Schinveld, Martin Hurkens. Ja, de dirigent Ton Proficek. En dat ook al gans het jaar, hè? Volgens mij nu 27 jaar. Want daar has meer koeren, hè, die ze dirigeert. Maar alle neuzen lang of has ze heel zoveel zitvlees? Ik heb inderdaad wel veel zitvlees, maar in Doenrade bij Crescendo ben ik bijna 35 jaar. Oh, weer. En in Bocholt ben ik bijna 18 jaar. Oké, dus was je kunst. Want ik huur dat ze ook tegenwoordig bij Pancratius-koer van hele GD's. Daar ben ik vorig jaar 15 september ben ik daar begonnen. Oké, daar ben je nu gewoon ook dirigent. Ik tel 4 koeren, dat is het? Ik heb er 6. Oké. Twee ensembles. Canto Rinato, mijn gemengd vocaal ensemble, en mijn mannenensemble Darillo. Maar er is ook een geschoold muzikus natuurlijk. Dat moet wel als dirigent ook van zo'n grote vereniging. Daar had je voor de klas ook immer gestaan, het conservatorium gedaan. Vertel eens, wie kijkt u tegen de korenwereld aan anno 2023? Nou, als je heel eerlijk bent, we hebben het eigenlijk allemaal wel moeilijk. Hè? Het probleem is nieuwe leden te krijgen. En door dit soort projecten waar we nu mee bezig zijn, met Oranje bijvoorbeeld, klassieke muziek te combineren met popmuziek, hebben we een 16-tal projectzangers aangetrokken, waarvan er nu al 5 hebben toegezegd om lid te worden van het koor. Door wijziging van het repertoire eigenlijk? Door repertoire aan te passen en door zo'n project aan te bieden. Ja. Maar dat doe ik ook met mijn kerkkoor bijvoorbeeld. Ja. Daar heb ik over 2 weken het project Classic Meets Folk, volksmuziek. Ja. En dat wordt gecombineerd met een Sloveens orkest, Dori, dat speciaal naar Oranje komt bij haar 124-jarig jubileum. Hè. En die zet ik dan daarin, plus dat orkest ook nog in Brunsum speelt. Maar goed, dat is even... Dat kan er van nu even. Dat kan er van nu even. En laatste nog, Ton, wens je kijkt naar het koor hij in Schelvent, zo oud ook al, en ik kijk naar die andere koren en gewoon die verstandhouding met de mannen. Zijn ze braaf, hij? Ja, braaf. Want hij is braaf. Ze zijn overtuigd ervan dat ze nog steeds aardig op niveau kunnen zingen. Dat zal het jubileumconcert zal dat bewijzen. Hier zit een hele prachtige klank die men overal noemt de oranje klank. Die nergens anders als alleen hier in Schinveld. En daar zijn we heel groot op. Er zijn nogal wat mensen die zijn ons helaas verlaten, gestorven. Maar die klank die blijft hier in dat koor zitten, dat is ongelooflijk. En nu met die projectzangers erbij, ja, dat zijn allemaal vreemde stemmen die nog hun draai moeten vinden. Toch blijft de klank van Oranje overeind. En dat is grote klasse. Mooi, dan moeten de dirigent ook zijn handen hebben. Proficiat met het jubileum ook. Ja, dankjewel hè. Dankjewel hè. Misschien als aanvulling, we hebben op het jubileumconcert als vioolsolist Guido Dieteren. En met Guido, daar sta ik morgenavond met op het podium op de Markt in Kerkrade. Met 4 mannenkoren en zien Guido's orchestra. En daar hebben we dus hier naartoe gehaald als solist op 1 september. Heel mooi, veel succes. Dankjewel. Dankjewel.